Fijn dat jullie er allemaal zijn. Vandaag praten we over moeheid. Waarom zijn we zo vaak moe, zelfs na een pauze? Dit onderwerp volgt veel mensen, elke dag. Daarom willen we het rustig onderzoeken. Ja, die vraag hoor ik vaak. Vrienden, collega's, zelfs kinderen zeggen dat ze moe zijn. Ik vind het fascinerend dat moeheid zo gewoon is geworden. Vanmorgen ben ik vroeg opgestaan. Ondanks 8 uur slaap was ik moe. Ken jij dat? Absoluut. Gisteren sliep ik zelfs 9 uur. Toch voelde ik me bij het opstaan als beton. Het was vreemd. Mijn hoofd was traag, mijn ogen zwaar. Soms denk ik dat moeheid veel vormen heeft. Er is de zachte, gezellige moeheid. Dan is er de harde, verlammende moeheid. Beide voelen anders aan. Klopt. Ik denk terug aan dagen in mijn jeugd. Toen was moeheid vaak een fijn signaal. Spel klaar, nu knuffelen, nu slapen. Vandaag lijkt moeheid vaak op een probleem. Ja, misschien komt het door onze vele taken. We willen fit lijken en productief zijn. Moeheid past niet in dat beeld. Precies. Het lichaam heeft pauzes nodig. Met moeheid zegt het, graag langzamer. Ik vergeet dat vaak. Ik ook. Gisteren negeerde ik mijn geeuw. Ik ging door achter de computer en later was ik helemaal leeg. Hoe voelde je je toen je eindelijk pauze nam? Kwam er weer energie? Een beetje. Ik ging 10 minuten op de bank liggen, ogen dicht, niets doen. Daarna was mijn hoofd helderder. Maar de basismoeheid bleef. Ze was stiller, maar nog steeds aanwezig. Interessant. Frisse lucht helpt mij soms. Een kort rondje om het blok. Daarna voelen mijn ogen wakker. Ken je dat? Ja, zeker. Ik zet vaak het raam open en adem diep. Dat helpt even, maar het vervangt geen slaap. Daar heb je gelijk in. Slapen blijft het beste medicijn. Maar veel mensen vinden geen goed ritme. Daar praten we zo over. Precies, dat past goed. Misschien vinden we kleine ideeën. Maar eerst wil ik de luisteraars iets vragen. Wanneer voelen jullie je het meest moe? 's Ochtends, 's middags of diep in de nacht? Goede vraag. Laat het ons weten. We zijn benieuwd. Misschien ontdekken we patronen. Marcus, hoe voel je je nu? Ik voel een lichte middagdip. Toch wil mijn stem praten. Dat is podcast-energie. Ze komt vaak, ook als het lichaam moe is. Ken jij dat gevoel op het podium? Zeker, adrenaline helpt even. Daarna komt het dal. Dus drinken we straks thee? Maar nu praten we verder over vertrouwde moeheid. Ja, laten we teruggaan naar het gevoel bij het opstaan. Dat eerste signaal zegt vaak veel. Soms sta ik op en weet meteen, vandaag wordt zwaar. Hoewel de dag nog jong is. Ik ken dat. Het lichaam spreekt vroeg, we luisteren vaak niet. Daarover moeten we meer praten. Maar misschien in het volgende deel. We hebben zo het eerste beeld van moeheid getekend. Het voelt vertrouwd. Ja, het volgt ons als een stille vriend. Niet altijd welkom, maar altijd aanwezig. Oké, we komen bij onze gewoontes. Wat doe jij 's ochtends als eerste, Lotte? Ik sta rustig op, doe het raam open en laat frisse lucht binnen. Dat is mijn start. Klinkt goed. Ik spring vaak meteen onder de douche. Het koude water maakt me echt wakker. Douchen helpt, ja. Daarna drink ik warm water met citroen. Dat leerde ik van een vriendin. Interessant. Ik drink eerst koffie. Zonder koffie mis ik vaart. Misschien moet ik ook water proberen. Probeer het gerust. Soms is gewoon warm water genoeg. Daarna eet ik havermout met fruit. Dat vult lang. Bij mij is het brood met kaas. Niet erg creatief, maar lekker.
Later merk ik dat ik sneller honger krijg. Misschien helpt meer eiwit, maar ieder lichaam reageert anders. Ik deed er jaren over om mijn ritme te vinden. Klopt. Vroeger at ik laat op de avond. Dan sliep ik slecht. Nu eet ik uiterlijk om 8 uur. Dat ken ik. Zware maaltijden blijven lang in de maag. Een lichte snack helpt vaak beter. We praten veel over eten. Maar beweging is ook belangrijk. Ik fiets naar het werk. Top! Ik loop meestal naar de tram. Dat is 10 minuten. Niet veel, maar beter dan niets. Rond de middag probeer ik kort te rekken. Bijvoorbeeld schouders rollen. 5 minuten geven me nieuwe energie. Ik doe soms een kleine yogapauze. Ik volg een simpel filmpje. Daarna voelt mijn rug los. Lieve luisteraars, hebben jullie mini-oefeningen op kantoor? Schrijf ons jullie tips. We verzamelen graag ideeën. Een ander punt is licht. In de winter ontbreekt vaak zon. Ik zit dan dicht bij het raam als het kan. Ik heb een kleine daglichtlamp. 'S Morgens zet ik die naast mijn laptop. Ze helpt mij wakker te blijven. Die wilde ik ook kopen. Veel mensen zweren erbij. Misschien probeer ik het snel. Laten we naar pauzes gaan. Ik gebruik de techniek 50 minuten werken. 10 minuten pauze. Daarna begin ik opnieuw. Ik doe iets soortgelijks. Ik zet een wekker, sta op, strek me, drink wat, dan verder. Vroeger werkte ik 3 uur zonder stop. Daarna was ik opgebrand. Kleine pauzes voorkomen die diepe moeheid. Ik herinner me een project jaren terug. We werkten dag en nacht. Koffie verving slaap. Uiteindelijk waren we allemaal ziek. Sindsdien plan ik pauzes vast in. Het is geen luxe, maar nodig. Dank je voor het delen. Zulke herinneringen tonen hoe belangrijk balans is. Heb je ook je slaapgewoontes veranderd? Ja? Ik ga nu bijna altijd om 10:30 naar bed. Voor die tijd leg ik de telefoon weg. Ik probeer een uur voor het slapen geen schermen meer te zien. Dat lukt niet elke dag. Niemand is perfect. Belangrijk is de poging. Soms lees ik een boek. Dan word ik rustig. Muziek kan ook helpen. Ik luister zachte pianostukken. Daarbij glijd ik snel in slaap. Lieve mensen daarbuiten, wat helpt jullie om in slaap te vallen? Schrijf ons alsjeblieft. We leren graag van elkaar. We zien dat kleine aanpassingen verschil maken. Sommige werken meteen, andere pas na weken. Ja, en elke weg is persoonlijk. Er is geen recept voor iedereen. Dat stelt me gerust. Daarmee eindigt onze blik op gewoontes. Straks praten we over wat andere mensen over moeheid zeggen. Nu luisteren we naar de stemmen van vrienden, collega's en buren. Wat horen we vaak? Een collega zegt elke ochtend: ik heb 3 koffie nodig, anders ben ik waardeloos. Die zin blijft hangen. Ja, dat herken ik. Een vriendin roept: ik functioneer pas na 10 uur. Klinkt bekend. Oudere mensen zeggen vaak: vroeger had ik meer kracht. Mijn oom vertelt dat hij sinds zijn pensioen bijna niet slaapt. Toch staat hij om 5 uur op. Interessant. Mijn tante daarentegen slaapt 9 uur en klaagt toch over zware oogleden. Ik hoorde ook: moeheid zit in het hoofd, niet in het lichaam. Vind jij dat logisch? Gedeeltelijk. Gedachten kunnen moe maken, maar zonder lichaam helpt denken weinig. Klopt. Een gymleraar zei: beweeg en de moeheid verdwijnt. Soms werkt dat voor mij. Voor mij maar kort. Daarna heb ik weer rust nodig. Die leraar heeft een ander ritme. Op het werk hoor ik steeds: ik moet vroeger naar bed.
Maar de series zijn spannend. Oh ja, veel mensen zeggen nog 1 aflevering. Dan is het middernacht. Een student vertelde mij dat hij alleen 's nachts kan studeren. Overdag leidt alles hem af. Ik was vroeger hetzelfde. De nacht was stil, geen telefoon, geen bezoek. Mijn oma zegt, ga slapen met de kippen. Mooi beeld, toch? Heel mooi. Het laat zien dat licht de dag bepaalt. Vroeger waren er minder lampen. Een collega doet powernaps. Hij zweert bij 20 minuten om 2 uur. Daarna voelt hij zich fris. Ik heb het getest. Na de wekker ben ik soms nog suffer. Misschien oefen ik verkeerd. Veel mensen raden kruidenthee aan. Kamille, citroenmelisse, lavendel. Drink dit en je slaapt als een steen. Bij mij helpt lavendelgeur in de kamer. Ik spray wat op het kussen. Heb je ook negatieve adviezen gehoord? Zoiets als, stel je niet aan? Helaas wel. Sommigen zien moeheid als luiheid. Dat doet pijn en helpt niemand. Precies. Woorden kunnen kracht geven of nemen. Een baas zei eens, slapen is voor zwakken. Ai, zulke zinnen blijven lang in het hart. Ze verhogen extra druk. Een vriend uit Spanje zegt, wij hebben een siesta nodig. Daar is een middagrust normaal. In Italië kennen velen de riposo. De winkel sluit 's middags. Daarna werken ze rustiger. Misschien hebben we in Nederland ook flexibele tijden nodig. Niet iedereen is 's ochtends op zijn best. Een lerares vertelde mij dat zij liever later start. De kinderen zijn dan meer gefocust. Interessant. Toch beginnen veel bedrijven al om 7 uur. Dat geeft spanning. Ik vraag me af of luisteraars soortgelijke meningen hebben gehoord. Deel ze graag met ons. Goed idee. Soms helpt alleen luisteren. Weten dat je niet alleen bent, stelt gerust. Ja, als ik hoor dat anderen ook worstelen, voel ik me begrepen. Woorden vormen beelden. Ze kunnen moeheid kleiner of groter maken. Daarom kiezen wij vandaag duidelijke, vriendelijke woorden. Misschien helpt dat een klein beetje. Ik denk dat we veel stemmen hebben verzameld. Laten we zo praten over energie door de dag. Nu praten we over hoe onze energie door een dag beweegt. Precies. Sommige uren voelen licht, andere zijn zwaar als lood. Ik observeer mijn lichaam al een tijd. 's Ochtends ben ik traag, bijna dikke mist. Rond 9 uur wordt mijn hoofd wakker. Ideeën springen ineens als kleine vogels. Om 11 uur zakt de curve weer wat. Dan helpen een appel en water. Na de lunch komt vaak een dip. Mijn oogleden willen sluiten. Als ik dan ga wandelen, stijgt de energie weer iets. Laat in de middag voel ik balans. Vanaf 5 uur word ik productief. Dat houdt ongeveer 2 uur. Daarna raak ik snel leeg. De avond is dan voor rustige taken. Lezen, zachte muziek, misschien een bordspel. Diep in de nacht ben ik alleen nog een huls. Bij mij is het patroon anders. Ik word vaak plotseling met heldere ogen wakker. De eerste 2 uur vliegen. Ik schrijf mails, plan afspraken, alles voelt licht. Rond 10 uur voel ik eerste weerstand. Dan zet ik thee en strek mijn armen. Lunch geeft me nieuwe vaart als ik buiten eet. Daarna, rond 2:30, valt er een gordijn. Mijn gedachten bewegen als in dikke soep. Een kort dutje helpt soms. Als dat niet lukt, luister ik inspirerende muziek. Rond 5 uur komt mijn creatieve fase. Ik schilder, noteer ideeën, bel graag. Later, na 8 uur, daalt de curve sterk. Dan heb ik stilte en warm licht nodig. Om 11 uur val ik meestal in slaap. Interessant.
We hebben verschillende pieken. Denk je dat bewustzijn de curve verandert? Ik denk van wel. Als ik het dieptepunt herken, plan ik lichte taken. Dan voel ik me niet schuldig. De dag blijft soepeler. Vroeger vocht ik tegen moeheid. Nu gebruik ik haar als schild. Ze laat mij grenzen zien. Dat geeft rust in mijn hoofd. Ik houd van dat beeld. Moeheid als schild, niet als vijand. Dat klinkt vriendelijk. Ja, en vriendelijkheid voor jezelf spaart energie. Streng zijn kost kracht. Onlangs begon ik met een klein schrift. Elk uur noteer ik 1 woord over mijn toestand. Voorbeelden: helder, zwaar, nerveus, licht. Na een week zie ik patronen. Maandagochtend is vaak grijs, donderdagavond vaak helder. Dat verbaast me. Ik dacht altijd dat vrijdag mijn beste dag was. Maar de notities laten iets anders zien. De gegevens helpen om afspraken beter te plannen. Belangrijke vergaderingen zet ik nu op woensdag om 10 uur. Volgens de lijst ben ik daar het scherpst. De collega's merken het verschil. Dat is een slimme methode. Misschien probeer ik ook een energiedagboek. Beste luisteraars, hebben jullie al energie genoteerd? Deel gerust jullie ervaringen. Ik voel energie vaak in mijn buik. Als ik me ontspannen voel, adem ik dieper. In stressuren zit de lucht alleen hoog. Dan weet ik dat een pauze nodig is. Ik ga bij het raam staan en laat mijn schouders vallen. Daarna adem ik 4 keer rustig in en uit. Daarna stroomt de lucht weer. Het klinkt simpel, maar het werkt bijna altijd. Mij helpt ook water op het gezicht. Ik loop even naar het toilet en spetter koud water. Dat wekt huid en gedachten. Een kleine reset. Interessant. Geluiden spelen bij mij een rol. Als het kantoor luid is, zuigt dat mijn energie. Dan doe ik oordopjes in. Plots is er stilte en kan mijn hoofd weer dansen. Hoe zit het met licht in de avond? Als de kamer te fel is, blijft mijn brein wakker. Dim ik het licht, word ik rustiger. Ik gebruik kleine lampen met warm licht. De grote lamp blijft uit. Soms steek ik een kaars aan, alleen voor sfeer. Het flikkeren doet me denken aan een kampvuur. Meteen daalt mijn stem en wordt de pols langzamer. Licht werkt direct op stemming. Ik vind nog een punt spannend. Totale stilte kan ook moe maken. Als alles stil is, dwalen mijn gedachten en word ik zwaar. Dan speel ik zacht zeegeruis. De gelijkmatige golven geven ritme. Mijn hoofd blijft wakker, maar ontspannen. Zo kan ik 's avonds lezen zonder in slaap te vallen. Dat klinkt mooi. Ik luister soms naar regen op het dak. Dat geluid is zacht. Het bedekt andere tonen en laat de dag stil eindigen. Welke klanken helpen jullie, lieve luisteraars? Zee, regen, stadsgeluiden? Schrijf ons jullie favoriet. We proberen graag iets nieuws. Marcus, ik merk hoe ons gesprek mijn aandacht scherper maakt. Terwijl we praten, observeer ik mijn lichaam. Mijn schouders zijn los, mijn voorhoofd zakt. Een uur geleden voelde ik druk, nu is die weg. Communicatie lijkt ook een energiebron te zijn. Als ik me begrepen voel, krijg ik een lift. Misschien voelen luisteraars hetzelfde wanneer ze ons horen. Dat denk ik ook. Energie is niet alleen biologisch, maar ook sociaal. Een vriendelijk woord kan beter werken dan espresso. Soms kom ik moe op kantoor. Dan lacht een collega en maakt een kleine grap. Plots opent mijn borst en adem ik dieper. De dag begint opnieuw. Mooi verhaal. Lachen is een kleine accu voor de ziel. We zijn nu bij de avond aangekomen. Hoe voelt moeheid voor jou op dit uur, Lotte? Ze is zachter, bijna vriendelijk.
Overdag drukt ze, maar 's avonds legt ze zich als een deken op mij. Mooi beeld. Bij mij wordt het hoofd leeg. De gedachten worden traag, bijna als wolken die drijven. Ik zit vaak met een warm drankje bij het raam. De stadslichten gloeien en ik voel hoe mijn lichaam loslaat. Drink je thee of cacao? Meestal kruidenthee, citroenmelisse of kamille. Zoete cacao is voor speciale dagen. En jij? Ik houd van warme melk met honing. Dat herinnert me aan mijn jeugd. Mijn moeder bracht het als ik niet kon slapen. Zulke rituelen dragen rust in zich. Een klein signaal, de dag is voorbij, nu mag je zinken. Precies. Dan dim ik het licht en steek misschien een kaars aan. Het flakkeren zegt, langzaam, adem, niets meer hoeven. Soms lees ik een gedicht, kort en licht, geen grote romans meer. De ogen zouden te zwaar zijn. Ik luister naar muziek met zachte tonen. Piano, een beetje cello, dan voel ik hoe de schouders zakken. Interessant is dat de moeheid 's avonds niet meer als storend komt. Ze wordt een partner. Ze laat zien dat de dag genoeg was. Ja, we vechten niet meer, we accepteren. Dat brengt rust. Misschien is dat onze gemeenschappelijke noemer. Vriendelijke acceptatie. We erkennen moeheid en geven haar ruimte. Dat klinkt als een goed slotidee. Zal ik kort samenvatten wat we vandaag besproken hebben? Graag, Marcus. Dat maakt de aflevering mooi rond. Laat me dan kort samenvatten. Vandaag hebben we over moeheid gesproken, die vertrouwd aanvoelt. Eerst beschreven we hoe ze al in de ochtend aanwezig kan zijn, hoewel we eigenlijk genoeg geslapen hebben. We merkten dat ze veel vormen heeft, zacht of hard, en ons vaak door de dag volgt. Daarna ging het over onze dagelijkse gewoontes. We spraken over water, koffie, havermout, brood, fietsen, yoga en kleine pauzes. We zagen dat elke persoon zijn eigen ritme moet vinden. In het derde deel hoorden we zinnen van andere mensen, collega's, familie, leraren. Deze stemmen tonen dat moeheid overal een onderwerp is en dat er veel meningen bestaan. In het vierde stuk hebben we onze energiekrommen bekeken. Ik noteer bijvoorbeeld elk uur een woord. Lotte let op de adem. Kleine stappen zoals koud water, zacht zeegeruis of oordopjes kunnen helpen. Nu, in de avond, zien we dat moeheid ook vriendelijk kan zijn. Rituelen zoals warm licht, thee, muziek of een gedicht veranderen haar in rust. We leerden om niet altijd te vechten, maar te luisteren en te accepteren. Dat is misschien het belangrijkste punt. Zachte aandacht voor het eigen lichaam en kleine, passende keuzes. Zo eindigt ons gesprek in kalmte en met een gevoel van verbondenheid. Ik voel me nu rustig en tevreden, Lotte. Ons gesprek was heel waardevol voor mij. Ik voel hetzelfde. Het was fijn om zonder haast naar moeheid te kijken en nieuwe beelden te vinden. Vooral het beeld van moeheid als een vriendelijke deken bevalt me. Dat neem ik mee de nacht in. En ik onthoud jouw energiedagboek. Misschien begin ik er morgen mee en teken ik kleine symbolen. Dat klinkt mooi. Ik ben benieuwd welke patronen je ontdekt. Deel ze gerust in de volgende aflevering. Graag. Voor vandaag ben ik gewoon dankbaar. We hebben eerlijk gesproken, zonder druk en zonder snelle recepten. Precies. Ik hoop, lieve luisteraars, dat jullie wat rust voelden terwijl je luisterde. Misschien konden jullie zelfs al wat dieper ademen. Als dat zo is, maakt ons dat blij. Schrijf ons welke kleine rituelen jouw avond prettig maken.
We verzamelen elk idee met plezier. En als je speciale vragen hebt, laat het ons weten. We pakken ze graag in een latere aflevering op. Voor vandaag zeggen we dank je wel. Dank dat je je tijd met ons deelde en open stond voor een rustig thema. Het was fijn om jullie stille begeleiders te zijn. Blijf vriendelijk voor jezelf, vooral als moeheid langskomt. Ik kijk al uit naar ons volgende gesprek, Lotte. Jouw gedachten inspireren me telkens weer. Dank je, Marcus. Dat compliment geef ik graag terug. Met jou samenwerken voelt licht. Laten we de avond sluiten. Zorg goed voor jezelf. Slaap, droom en verzamel kracht. We horen elkaar snel weer. Tot die tijd wensen we jullie veel rustige minuten. Doei en wel te rusten.